Na een protestoptocht krijgt wethouder Isabella Dix 4000 handtekens onbind in de sluiting van Parnas. Bij de Hark zit jouwen Denoy Sontje Sprekkers commentaar op de cultuurnota van de gemeente. Geachte leden van de raad en alle aanwezigen. Het bestuur van Parnas is, zoals u weet, uiterst bezorgd over de toekomst van cultuureducatie in onze stad. Het college van burgemeester en wethouders wil het cultuuronderwijs in de stad oors organiseren. Maar dat is nevens berekeningen van het adviesbureau jaarlijks 4 ton duurder als becijferen door de gemeente. Daar komt nog een kostenpost voor 1 keer bij van 4,8 miljoen euro. De sluiting van Parnas zou nevens het adviesbureau pas na 8 jaar veromverzinnen wezen. In die 8 jaar heb je dus al wel van alles afgebroken wat er nu is opgebouwd. Terwijl je niet weet wat je ervoor terugkrijgt. Nou, dat is natuurlijk heel onverstandig en ik kan me niet voorstellen dat de raad daar nu nog voor gaat kiezen. De raadsleden krijgen een soort informatie over haar en hebben nog een soort vragen, ook hoe de nieuwe cijfers. De grootste coalitiepartij, de PvdA, had nog geen standpunt over de kwestie. Wij hebben zelf ook nog wel twijfels bij het plan van het college. Dus wij hopen toch dat we met verschillende informatiebronnen komen kunnen tot een goed besluit. Ook andere instanties worden troffen terug de nieuwe cultuurnota, zoals de Ljouwte Bibliotheek, het Fries Museum en het Filmhuis. Dat Parnas mooi maar liefst nog een sprekkers haar zaak bepleitet, had ook gevolgen voor de orinstellings. Het is in dit geval wel heel jammer dat wij pas op het laatste moment binnen. Ik kan me best voorstellen dat raadsleden nadat ze al deze informatie al tegenkregen, dat als ik mijn verhaaltje hoor, dat ze dan er minder bevattelijk van binnen. Wethouder Isabella Dix komt later deze week met een reactie. Na een week zal de raadscommissie nog over de kwestie vergaderen en eind deze maand wordt de knoop terug de gemeente teruggehaakt.